Kijk eens naar het woord communicatie. Je vindt er het woord unie in terug. En let vooral op de volgorde van de letters. Er staat u en ik. Eerst u, dan pas ik. Dat betekent dat als ik met u verbinding wil, dat ik het beste rekening houd met u. Dat ik inspeel op uw voorkeur. Geef toe, dat is gewoon prettig voor u. Voorkeuren. Waar heb ik het dan over? Wel, we hebben allemaal 4 kleuren in ons zitten. Helder blauw, vurig rood, stralend geel en zacht groen. Let op, we zijn geen kleur. Nee, we hebben de 4 kleuren, alle 4 in ons zitten. De kleur die de andere laat zien, wordt bepaald door de behoefte die hij of zij op dat moment heeft. Speel daar zoveel mogelijk op in, tenminste als je met de andere verbinding wil. Let gewoon op de signalen die de ander uitstuurt en reageer op dezelfde manier. Communiceer. Bijvoorbeeld, gedraagt de ander zich wat afstandelijk, beredeneerd, eerder introvert en taakgericht, geeft hij veel details en feiten, dan zit je gesprekspartner op dat moment in de blauwe energie. Reageer dan ook op een blauwe manier. Wees rustig, vooral niet te direct of overweldigend. Stel geïnteresseerde vragen waarbij de ander uitgebreid kennis kan etaleren. Wees zelf ook goed voorbereid om te kunnen antwoorden op vragen komende van blauw. Geef een gestructureerde, heldere uitleg en zorg ervoor dat je informatie 100% correct, volledig en onderbouwd is. Juist is juist. Kom dan ook met objectieve bewijzen en check of je voor de ander duidelijk bent. Is er nog iets dat je graag wil weten? Is een vraag die blauw erg prettig vindt. Geef de andere voldoende ruimte om na te denken en alles wat je hebt verteld te analyseren. Hou zoveel mogelijk rekening met de behoeften van blauw. Wat zijn die? Voorspelbaarheid, structuur, zekerheid. Spreekt de ander snel en puntig? Is de ander gedreven en resultaatgericht? Dan heb je met rood te doen. Rood communiceert direct en instructief. Stuur mij die mail een keer door. Laat je niet door die rode energie uit je lood slaan, maar communiceer zelf direct terug. Hij zit al in je mailbox. Herken je rood bij de ander? Kom dan meteen to the point en wees kort en bondig. Ik wil het nu, denkt rood. Hou dan ook zoveel mogelijk rekening met de rode veeleisendheid. Maar sta tegelijkertijd je mannetje en zeg duidelijk wat kan en wat niet kan. Kijk, ik weet dat je dit niet oké vindt, maar het kan echt niet anders. En ik wil er eigenlijk niet telkens opnieuw over discussiëren. Oké? Maak oogcontact en communiceer zelfverzekerd en overtuigend. En wees ook voorbereid op een mogelijke explosieve reactie als rood niet krijgt wat hij wil. Neem dat vooral niet persoonlijk, maar blijf kalm. En ga op zoek naar een alternatief, want rood haat controleverlies. Controle, resultaat en efficiëntie, daar draait het bij rood om. Oh my god! Geel. Geel is over alles enthousiast. Zelfs als er een probleem is. Deze morgen zeg ik was mijn paswoord vergeten. Stomme. Let op, de gele energie verwacht van jou op dat moment geen oplossing, zoals iemand met veel blauw of rood graag zou willen geven. Nee, geel heeft op dat ogenblik nood aan jouw betrokkenheid. Laat de anderen ronduit vertellen en laat de anderen zich uniek voelen. Reageer dan ook expressief. Ja, maar goh, echt waar, meen je dat? Straf zich. Communiceer informeel met geel en laat je van je meest spontane kant zien. Wees open, want openheid opent. Wees enthousiast en stel de ander centraal. Vermijd vooral bij geel afstandelijkheid, want geel is erg gevoelig voor afwijzing. Wees integendeel positief en zorg voor interactie. Vermijd details, regels en routine, want daar heeft geel een bloedhekel aan. Niet gemakkelijk. Ja, vooral als je zelf veel blauwe energie hebt. Maar op dat moment gaat het niet over jou. Het gaat over de ander, over geel in dit geval. Speel in op die gele energie. Communiceer. Zeg dus ook nooit rustig tegen geel, maar oké, ik zie jouw enthousiasme, keigoed idee. Ik vrees alleen dat dat allemaal niet zo realistisch is. Als je iets uitlegt aan geel, bied dan structuur aan. Leg alles heel duidelijk uit, want geel is bijzonder snel afgeleid. Groen.
In tegenstelling tot geel kan groen uitstekend luisteren. Vriendelijk en tolerant. En groen wil er ook zijn voor de ander. Groen is meelevend en geeft heel makkelijk empathie. Groen is een teamspeler, relatiegericht en ondersteunend. Groen heeft alleen de neiging om de ander te willen pleasen en vindt één woordje erg lastig om te zeggen. Nee. Dat komt omdat groen niet graag teleurstelt. Iemand met veel groene energie werkt het liefst in de schaduw en staat niet zo graag in de spotlight. Groen is nogal gevoelig en houdt niet zo van verandering. Benader groen daarom op een rustige en een geduldige manier. Maak tijd om met groen te praten en hou rekening met de waarden van jouw gesprekspartner. Wees vriendelijk. Vermijd confrontaties. Zet groen dus zeker niet onder druk of groen klapt dicht. Groen heeft namelijk een hekel aan conflicten en streeft naar harmonie. Laat zien dat je erom geeft. Zet bij groen dan ook je oordelen en je verwijten aan de kant en benader de ander op een zachte en empathische manier. En check ook voortdurend of het oké is voor de ander en vraag dingen als: hoe voelt dat voor jou? Vragen die bij blauw of rood totaal niet zouden matchen. Hoe voelt dat? Blauw en rood zijn rationele denkers. Ze nemen beslissingen op basis van wat ze denken en ze zijn taakgericht. Groen en geel volgen meer hun gevoel om een beslissing te nemen en zijn dan ook eerder mensgericht. Blauw en groen die zijn eerder introvert. Ze denken en ze voelen om te kunnen spreken, terwijl rood en geel die spreken om te kunnen denken. Ze zijn extravert. Zie je het verschil? Nu, nogmaals, we zijn geen kleur. Nee, we hebben alle 4 de kleuren in ons zitten. Speel in op de kleur die je gesprekspartner op dat moment laat zien. Stel, de ander zegt: mijn kat is overleden. Reageer dan als volgt. Bij blauw zeg je het volgende. Oei, ja. En hoe oud was uw kat? Welk ras was het? Hoe is ze gestorven? Wat ga je er nu mee doen? Tegen rood zeg je: ja, zeg, steek die gewoon in een plastieke zak. Zeg, stop ze in de vuilnisbak. Je gaat toch een nieuwe kat kopen, hoop ik. Tegen geel zeg je: oh my god, dat meen je niet. Allee jong, oh, uw poes is kei vervelend. Heb jij foto's van uw poes? Ja, nee, dat bedoel ik niet. En tegen groen zeg je het best: dat is echt kei erg jong. Minou, dat moet echt lastig zijn voor u. Kan ik iets doen voor u? Wat heb je nu nodig? Laatste tip. Doe normaal. Bij de meeste interacties is namelijk geen duidelijke kleur zichtbaar. Wees dan ook jezelf en doe normaal. Maar zodra je merkt dat je gesprekspartner in een bepaalde kleur schiet, speel je daarop in. Want hoe beter je inspeelt op de behoeften en de voorkeur van de ander, hoe makkelijker verbinding ontstaat. Veel succes!